Ik ben Roy van Zijl. Ik werk bij Eor Olofs Globetrotters. Ik ben de operations manager. Ik zou zeggen de grootste verschil voor mij, Afrikaans of Nederlands is een hoge versie van Afrikaans. Ik ken Afrikaans als keuken-Nederlands. En het is soms echt moeilijk met het woord plezier. En Nederlands is als iemand iets voor jou gedaan heeft of gedoe heeft, en om te zeggen graag gedaan of alsjeblieft. In Afrikaans zeggen wij plezier. En in Nederlands het is niet helemaal dezelfde ding, maar het is ook niet recht om te zeggen het is een plezier. Je moet zeggen alsjeblieft of graag gedaan. So dat is mijn grootste verschil. En het is moeilijk, want het is mijn eerste natuur om te zeggen plezier in de moment. Maar in echt moet ik zeggen graag gedaan of alsjeblieft. So ja. Ik denk voor mij is het de eerste keer wat de kassier voor mij vroeg heeft voor een kassabon. Ik heb geen idee wat een kassabon. En ik en de kassier kijken voor elkaar en de kassier zegt weer kassabon. En ik zeg nee, sorry, ik begrijp niet. En zij zegt nee, een receipt. En ik zeg oh ja, alsjeblieft. So, dat was een groot misverstand voor mij is het woord kassabon. Het is iets wat ik nog nooit gehoord heb. Het is niet normaal. Hoe heet een kassabon in Zuid-Afrika? Een slip. En het is een heel anders als in Nederland, want wij kennen het als een slip. En een kassabon kan ik niet eerst vergelijken met een slip of een receipt. Het was echt totaal anders. Ik heb een favoriete Nederlandse woord. En mijn favoriete woord is prima. Prima is net zo een enthousiastische woord voor iets wat perfect zijn. Het is net, ik vind prima heel leuk. Ik gebruik ook prima heel vaak. Ik prima voor alles. Prima is mijn favoriete Nederlandse woord. Alles is leuk in Nederland. Je hoort een hele tijd leuk. En in Zuid-Afrika zeggen we altijd, het is lekker. Het is lekker weer, het is lekker eten, het is lekker lopen, lekker alles. En in Nederland is alles niet altijd lekker. De gebruik van het woord lekker is wat ik moet afleren. Wat ik moest afleren. Ja. Om te communiceren in een andere taal. Voor mij als een Zuid-Afrikaner is Nederlands niet ver van Afrikaans. Of Afrikaans is niet te ver van Nederlands als een taal. Maar het is toch een andere taal. En het is heel leuk om te communiceren en te spreken en berichten te sturen in een andere taal als net Afrikaans en Engels. So voor mij is het en ook om te kunnen communiceren met mensen. Het is, ik denk ook een heel erg belangrijke ding is voor inburgering. Is het communiceren met mensen in Nederland, maar ook in Nederland. En niet Afrikaans, ja, wij gebruiken nog vaag een Afrikaanse woordje of twee, maar het is heel erg belangrijk om te communiceren in het Nederlands met Nederlanders.
Dat vind ik heel echt belangrijk.